Dit is Noorderwind en we play rock and roll. Noorderwind live. Noorderwind live. Noorderwind live. Bij Willem de Vries.
Toffe band, zo aan het begin van Noorderwien live. Even wat oors is oors, maar I like it, zoek het als ze willen. Want we hebben een metal special en we begonnen met Ed Moran. Straks praten ik met de man. We hebben nog meer bands, Joert. Insurrection zullen optreden en nog een andere band, en die heet Pander. En we praten ook even over metal. Ja, hoe komt het met dat muziekgenre? Wat al jaren bestaat natuurlijk. We hebben wel mooie festivals hier in Friesland. Into the Grave, Big Leaks of Dokkum Open Air. Een van de mensen die het al heel lang van de hudde klanken hoort. Net alleen, zit ik er voor maar even bij. Maar toch is Tamme Oosterhof. Je had ik een label. Big Bad Wolf Records. En een eigen platenzaak hier in Ljouwert. Tamme, mooi, dat is de best welkom. Ja, dat label had ik nog net alleen meer. Dat had ik mij Headbangers Records uit Tilburg. Had ik dat nou. Hoeveel metal platen hast je al uitgebracht? Ik denk nou een stuk of 35, 40 hebben we nou uitgebracht. En dat gaat gestaag, rustig wij stampen we verder. Ja. Komst u er wonen, de eerste maar? Ja, ik ben de eerste maler. Had hij de eerste metal muziek gegeven of de eerste metal plaatjes kregen? Want ik neem aan dat er geen platenzaak in is. Nee, de eerste maar weer helemaal niks. We moesten altijd naar Drachten, naar Dokkum of naar Gangeljouw, naar Wobbe natuurlijk. Maar ik had het meeste van mijn broers mij kregen. Hè, die waren al wat Led Zeppelin-achtig en Stones en de Beatles en maar alleen nog toen ik een neefje. Die houden al van platen van Iron Maiden en Saxon en die tijd en alles. Dus ja, en daar kreeg ik een beetje contact mee. En ja, toen gaan we natuurlijk, het skierpoeder dan natuurlijk, weer klaar. Altijd een product op een paard, om concerten te zien? Ja, toen ik altijd weer in oorlog heen. We hadden door heel Nederland heen, West-Duitsland wel. Zelfs op de dwarsfeesten ergens in Nijverdal had ik volgens mij voor de eerste keer Accept, jongen. Op een dwarsfeest moet je je voorstellen. Dat kon toen nog. Nou ken het net meer natuurlijk. Maar de eerste aardschok daar had ik wijs Zwollegang, waar vroeger altijd heen. Dat wie natuurlijk de concerten daar natuurlijk. Ja, ja. Wat is je favoriete band all time? Mijn favoriete, dus dat is nog steeds Iron Maiden natuurlijk. Maar het allermooiste concert wat ik zo'n had, wie van Alice Cooper live in Arnhem. Dat wie echt ongelooflijk wat er gebeurde op het podium. Dat wie echt ongelooflijk. Alice Cooper, dat is echt een must wie dat. Ja. Iron Maiden ooit in Burgum, hè? Ja, Burgum jongen. Ik ga ze in Tilburg had ik ze jongen. Ik ga in Engeland had ik een keer geweest, had ik ze jongen. Maar dat weet wel ook, ja. Maar ik woon geweldig. En Burgum weer natuurlijk, dat weer natuurlijk uit. Ja, dat weer echt. Hoe is de business op dit tijd? Van labels als die? Er komt maar metalplaat nu. Er is nog een merk voor, blijkbaar. Ja, zeker. Ja. De merken, de bands, de ben ik bands die het graag wel wat bij uitjagen willen bij die. Alleen het is wel heel moeilijk om daar de promo voor te doen. En daar mag een hele grote werk voor doen. Er moet heel veel energie in. En internet natuurlijk. Ja, dat werkt het snelste natuurlijk nog. En we hadden daar een professioneel bedrijf uit Spanje. Die helpt dus daarbij met de digitale promotie. Want daar heb ik geen tijd voor. Ja, dat is juist naar de pop en de singer-songwriters. Die zie je al die Spotify op en YouTube. Dat geldt voor de metal weer. Ja, hetzelfde. Ja. Wie doorwerken dan samen met Bandcamp over een hele protte mij. En bands zelf die zetten hun dingen wel eens op Spotify. Maar dat is ik net het ding. Dat is ik. Ja. We zijn eigenlijk Ed Moran. Er zijn jonge jongens. Ja. Komt er een pro jong talent toe? Maar de jonge mensen die nog in een metalband spelen? Ed Moran weer natuurlijk wel echt iets unieks natuurlijk. En die jongens winnen van Utrecht 14 jaar toen ze begonnen. Dus dat vond ik natuurlijk hartstikke mooi. Uitzondering? Ja, dat is echt een uitzondering. Dat komt net een productie in de metal scene, denk ik. Nee, het is wel meer wijs in Boeteland en zulke dingen. Maar nee, Ed Moran, dat is wel iets moois, ja. En er komt natuurlijk hartstikke wat moois van hun uit, van hun label. Ja, vertel maar even. Ja, nou, er komt de Frisian Metal Massacre deel 3 komt er aan. De kenners die weten wel wat deel 1 en 2 wat erop zit en wat erop binnen. Ben verzamelalbums, hè? Ja, ben verzamelalbums. Het is ooit begonnen als meerdere bands op 1 LP. En later hebben we zijn van, wist wat, we moeten toch wat meer de bands op mee rond te gaan. We houden gewoon elke band een kant. En daar ben ik door mij, Ed Moran ben ik ermee begonnen. En toen had ik met een paar jongens van vroeger praat. Incursion de Menta. En die woonden wel op de A-kant en de jongens op de B-kant. En dan werd het een soort New Dogs, Old Tricks, zoiets achtigs. Hè? Wat is de hottest band in town momenteel? Ja, dat is zo volle. Dat was ik net. Te volle? Maak een beetje een politiek antwoord, Jan. Nee. Daar ben ik er nog, echt, jongen. Friesland, die bulk van talent, echt. Ja. Dus diplomaat om nu. Ja, misschien wel. Maar ik ben ook wat rustiger geworden, Willem, dat wist. Maar de jen komt alles, hè? Alles komt rustig, jongen. Maar de metal bleef dan, hè? Altijd, ja. Dat gaat net weer voort. Nee, dat zit in het bloed, jongen. Ja. Tamme Oosterhof, dank u wel. Alsjeblieft, jongen. Prachtig, label en platenzaak. En de metal leeft nog steeds. Ik ben die jonge meisjes natuurlijk. Het gaat altijd een beetje op en del. Daar praten we straks verder over. Onder andere met Paul van Berlo. Die ja, hier is hij al. Slayer ooit naar Ljouwert hellen. Ja, dan ben je bij mij gewoon klaar voor de rest van je leven. Daar praten we straks bij over de metal. Maar we gaan eerst weer live in Noorderwien.
Insurrection, een van de treie bands Youth in deze metal special van Noorderwind Live. En op het begin van het programma Heim ze leven show maar één nummer. En ik ben blij dat ze er nog binnen, want ze gaan nog volle meer spelen in. De band At Morum. Ze zijn maar hun vieven, al je keurig mooie zwarte bloesjes hoor, mag ik zeggen. Even voorstellen, hoe is het? Klaas, Hoe lang zit u er al bij? ik zit nog een hier. Ja, maar het begon eigenlijk als een orenband, hè? Ja, wij zijn begaan als Strikeback inderdaad. Maar Matje Frank, dat ben we in 2013 ben we er maar begaan. Ja. Op een gegeven moment hebben we een nieuwe naam gepakt. Waarom eigenlijk? Wij woonden wat serieuzer naam worden. Strikeback vonden we net echt meer passen. Ik tussen de andere bands, sinds de festivalspelers en de chefs dan Strikeback ertussen staan. We dachten dat we wel eens aanpakken. Dus wij zijn nu 3 jaar bezig onder de naam At Morum. Vreugdeclub of ben je echt een club muzikanten bij elkaar? Beide. Beide. Beide wat. Proto spelen, proto oefenen, proto schreeuwen. Nou, op zich komt het er wel op deel, ja. Hoe lang drumst u al? Vanaf mijn achtste. 4 december 2008 ben ik begonnen. De tijd van Sinterklaas. Ja, juist. Ja, correct. En toen kreeg je van Heide met een drumstel? Ja, een elektronisch drumstel. Ah, dit is betere werk, toch? Ja, volle beter. Goed, meneer de zanger, Frank, hoi. Goeie. Ja, wat een geweldige band. En intussen kan hij ook al wat releases doen. Hoe zie je hemzelf? Als een live band of toch gewoon een studio band? Als het mij vreemd is een live band. De studio ga ik uit wat een hekel om. Want het maar je netjes en... En keurig en weer oer en nog een keer oer. ja, en nog een keer en nog een keer. En dan, nou, dan is het toen zo 8 jongens. En dan zit je van 8 maanden in de studio. En er is nog niks klaar. En ja, dat ken ik net, sorry. Ik maak meesting zien en ik maak rammen. Ik maak energie van de meesting gaan en ik krieg het eigenlijk weer waarom. Je bent al je liefhebbers. Hij maakt een discussie over de koers die hem varen willen. Er zijn natuurlijk verschillende soorten metal. Kom je er wel wat uit met je al? Ja, we komen wel aardig. Het mooie is, wij horen al je van een soort verschillend metal. En dat vormt onze muziek wel weer heel erg. En boeten metal luisteren wij gewoon heel veel muziek. Ja, dat ken altijd. Jij zit een hele nieuwe verse meneer in de band, hè? Ja, Dag Wiebe. goeie. Ik geloof dus zelf dat dit die eerste optreden is. Ja, dit is mijn eerste sessie, zal dat worden, ja. Ja, we oefenen, maar nog net echt... Ja, ik ga een paar keer thuis oefenen, maat. En we gaan hier emotioneel een beetje oefenen en nou, van mij mag het dan wel goed komen. Deze band wie een beetje die favoriete band, hè? Nou, ik ben prettig met mij, ja. Prettig roadiewerk. Hey, alles weer dingen tellen en hun kunnen nog een bier, dus... En dan is weer de vorige bassist weer verdwenen, geloof ik, hè? Ja, die staat hier heel dicht bij mij, toevallig, maar ja. Ja. Neem daar het grapje klok ik maatje. Maar bevalt goed dus? Ja, bevalt wel, ja, zeker, ja. 3 weken, ervaring nou. Er is de concurrentie bij. Ja, dat mag zo wel. Brede sound, dat, ik weet je hem versteren, maar met 4 man en dan een soort wall of sound, hè? Ja, dat zeker. Maar het wel echt ingrid beukbende. Ja, maar het wil echt metal werden. Maar dat is een dik steen. Ja, wat vind je zelf persoonlijk het mooist? Ja, al helemaal zeggen. Die mooie liedpartijen die schreeuwen ben tussen vorige gitarist nog. En dat ik die dan nou op dit moment maar speel. Dat ik derde kans gekregen nou, aangezien ik begang ben op basjaren. Daar is me van vregen. En ik ben van origine ben ik gitarist. Dus ja, dat is nou een mooie kans om dan toch alsnog gitaar te spelen. Eindelijk de plak dus. Ja, op zich. Ben je plannen, Frank, de komende tijd? Komt hier, het is wat rustig. Heel, alles is verschillend door corona natuurlijk. Ja, een hoop kapot maken. Hele hoop. Maar u zei gelukkig net. Ja, je je nog. ja, en dan ben ik super blij met wie we erbij. Ian op gitaar. Het is gewoon, ja, zelfs nou even een kippenvel momentje dat we het toch met z'n 4 van staan. Er komt daar snel op, jongen. Zoals Tamme vertelt hier. Maar in Keuze in de Menta ben we heel blij mee. Ja, en nog met de optredens binnenstromen eigenlijk. En ja, we hopen dat mensen uit Friesland en zijn hier als Paul van Berlo en u daarmee helpen gaat. Ik hoop dat ik je hem verzin. Absoluut. At Morum, live in Noorderwien.
Moran, toffe band, hier uit Frieslandwijn. Dit is metal special en de Noordige ambities. Terug ik trouwens, de gekke band. Ken ik eens zeggen van deze traaien heren, want ja, wat voor soort muziek maakt je? Het is metal, maar daar ga je dan ook weer al je subgenres in. Ik had toen Pander. Eerst maar even Jurgen, Peter en Meindert. En ik ga eerst even naar Meindert, want du bent de naamjouwer van de band, hè? Jep. Wie dat ooit de droom om een band te hebben die 10 achternamen droeg? Nee, het op zich is het wel een mooi verhaal. Ik kom van Kamerswaar, mijn broer ook. Peter de Brunek, onze drummer. En die dacht dat wie de jongens van Pander, dat een bijnaam weer. En die dacht van Pander, dat is wel mooi. Nou, en dat voel ik ook wel leuk. Ja. Ik vind het bekt ik wel. Ja, dat is een vrij onbekende naam, maar de Pander, ja. Als ik je muziek een beetje er zit van alles voor wat in. Hè? Het is een soort mengvorm van mijn gevoel. Zij is dat bedoeld? Ja, zeker. In het begin wisten we net echt welke kant het opzoeken. Je moest je maar lang ziekje? Nou, echt net echt. Maar op een gegeven moment begon het zich wat te varmen. En ja, ik zelf hier echt wel veel liefde voor sompig, leeggestemde, roege, ja, bombastische muziek. Ja, maar dit gaat echt in onderbuk, hè? Ja, zeker. En op een gegeven moment is de klikker wel kamer bij we daar met Troggy in, om dat meidje. En ja, daar willen we eigenlijk wel steeds beter in, absoluut. Om dat deel te zetten. Ja. Eenmaal een nieuw album uit, nog net hier zo heel lang released. Break the Out. Ja. Wat is het verhaal van die plaat? Het verhaal van de plaat. Lang met de waan de West? We hebben de pandemie ook wel gebruikt om de boel te fine-tunen. Nou, hij is 1 april uitgekomen. Ja, het is een afwisselende plaat geworden. Wat wij vinden, met snel, langzaam. Ja, sommige tempo nummers, dan zit je met rond een minuut te strijden, maar je maakt lange, vrede nummers van 9 minuten. Hè? Klopt, ja. Daar speelden we net ook een van. Maar dan hebben we ook weer een up-tempo nummer, wat we net deden, een Deceit. Dat ontsteert echt in oefenruimte? Wel vooraf vaak thuis dat er... ik kom er nog wel eens met wat riffjes aan, maar het is ongeacht uit welke hoek. Maar mij net ook wel, ja, en dan leg je de boel bij elkaar. Een beetje het verhaal zoals het met bands kan gaan, hè, hoe je muziek maakt. Is dit een muziek die ze elkaar altijd al draait, is Meindert? Ja, Ga je met nog een beetje zelf uitvoeren haast? Nee, dat niet. Het is wel een beetje stoner en doen wat ik wil draaien, maar ja, ik hou ook van oormuziek. Maar het komt bot op gevoel aan, had ik het idee. Ja, dit is leeg en zwier. Ja, dat is het idee, ja. Soms komt hij in mij een riffel. Hoe gaat het bij de tekst nou eigenlijk? Hoe werkt dat? Is er eerst een nummer en dan een tekst? Als ik eerlijk ben, hoor, het zou wat. We gaan een nummer, ik schreeuw er wat omheen. En dan langzaam komen er woorden bij en dat wordt tekst. En Peter is een beetje meer tekstschreeuwer. Nou ja, dat vormt zich ook in het hier. Gewoon lekker bezig. Ja. Ik denk dat Peter nog het beste kan vertellen waar het album ook wat over gaat. Ik zat er even over na te denken. Ik heb een goed idee, maar de meeste teksten komen bij Peter vandaan. Zit het, Peter? Ja, wij gaan het eigenlijk. Hoe wist, meisjes die worden geboren, die krijgen opvoeding mee, die krijgen al die ervaringen mee, die krijgen goede ervaringen mee, die krijgen slechte ervaringen mee. Dat nemen ze mee in hun volwassen leven. Daar kunnen ze net altijd goed in kwijt. Dat ontstaat in, wat we bijvoorbeeld zeggen nou in Rusland, waar een man zit die het eigenlijk, ja, begot dat hij is weet waar hij mee bezig is. We leven in 2022, wist wel. Het is al niet nodig wat er op dit moment gebeurt. En uiteindelijk, dat is echt wat het album behelst. De gekkigheid in de meisjes en alle zinloze acties die we machinaal ontnemen binnen. Terwijl we het hier echt machtig mooi wijzen. Ja, het kan je machtig mooi wijzen op de wereld. Mooi zijn. Het gaat veel over menselijk gedrag, wat dat betreft. Ja. En ik ben blij dat jullie er binnen. Meidje, mooie muziek, jongens. Pander, live in Noorderwien.
Ja, Pander. Met z'n trein bezig. Zijn nieuw materiaal dus uit. Zoek even op internet. Geweldige band. En ja, ik voel ze meer als passen in deze speciale metal-uitsturing van Noorderwind Live. We praten net al even met Tam Oosterhoff over zijn label en natuurlijk over de metal, zijn platenzaak. Paul van Berlo organiseert metalfestivals. Net alleen in Friesland, maar ook in Brabant. Maar hij helle Slayer hier in Eliau. Daar ben ik hem eeuwig dankbaar voor bij Into the Grave. En dan komt ook weer een oorfestival hoor. Dat zit een beetje in de metal. Dan ga ik het toe Into the Void. Paul van Berlo, leuk dat je er bent. Welkom. Leuk dat ik er ben. Die eerste metalbandje, wat weer die favoriete band vroeger? Waar best mee begonnen? Ja, Iron Maiden ook. Toch hè? Ja. Wat is dat toch wat met die Iron Maiden? Ja, nou ja, goed. Dat weer een icoon. Gisteren een nieuwe show aangekondigd, zag ik, in de Ziggo komende zomer. Maar ik weet nog heel goed dat ik zat 2 MAVO. En ik luisterde toen naar top 40 dingen. Was al wel veel met muziek bezig. En toen was er zo'n jongen bij mij in de klas, Mark. Of niet eens bij mij in de klas, maar ik fietste altijd met hem mee naar school. En die zei, ga maar eens mee naar me, en laat ik je wel wat horen. Die liet mij toen Number of the Beast horen en 24 Karat Purple van Deep Purple. En toen was ik echt zo van, wow. En toen is Iron Maiden, Number of the Beast, was ook de eerste LP die ik gekocht heb. En Iron Maiden was ook het eerste concert waar ik ooit heen ging toen ik 14 jaar was. In 86 in de Groenhoordhal in Leiden. Dus ja, Iron Maiden was al het bandje waar het voor mij mee begonnen is. Ja, een soort instroomband. Nou ja, kijk die platenhoes. Ik weet het heel goed dat je al keek, zag je die hoes. Nou ja, je kent die hoesen ook wel. Dat was echt zo van, wow, weet je wel, dit moet wel super vet zijn met zo'n hoes. En nou ja, dat was ik zo. Ja, en nog steeds eigenlijk. Het is wel als het internet, maar doet iets natuurlijk net. Wij halen ons toen die informatie bij, de nieuwe platen, de nieuwe releases. Nou ja, goed, ik zit natuurlijk een beetje in de muziek, dus ik krijg maar ook... Toen nog net, denk ik, hè? Nee, toen nog niet, maar nu krijg ik gewoon heel veel, zeg maar, als het ware aangereikt. Hè? Mensen die, zowel uit de business, die tegen mij zeggen van, oh, dit is de nieuwste vette band, die moet je luisteren, want die past goed op je festival. Als wel gewoon liefhebbers, fans, publiek, die tegen mij zeggen, oh, je moet deze band checken. En nou, je had het even over Pander, hè? Meindert, die weet mij ook altijd goed te vinden, want die wil ik graag met zijn band op dingen die ik organiseer staan. Dus ja, zo krijg je ook veel dingen binnen. En nou ja, er zijn echt ontiegelijk veel bands. En er zijn veel slechte bands, maar er zijn ook niet echt slechte bands. Maar er zijn maar heel weinig echt goede bands. Ja, om die er dan uit te pikken uit die enorme massa. Ja, want heel veel is natuurlijk hartstikke leuk en prima. Maar ja, is al wel veel herhaling of veel van hetzelfde. En om net die band eruit te pikken die zich het onderscheidt op een bepaalde manier. Dat is dan een beetje de truc. Een periode kwam van die bands uit Amerika, Engeland, Europa, het verste land, de Scandinavische land. Wat is dat op dit stuit? Is het vrij global dat het overal wel bij komt? Of binnen nog een bepaalde hoeken op een verhoord waar er meer battlebands bij komen? Want je hebt ook wel zo'n band, The Who, die komen uit Mongolië, weet je wel. Die ook best wel een hypeje zijn, eigenlijk vorig jaar alweer. Dus ze komen eigenlijk overal vandaan. Ik zag van de week, was ik in Londen, zag ik een band Voyager, een Australische band. En die zitten wat meer in de proghoek, maar dat is iets wat nieuw, vind ik dan eraan komt. In die hoek heb je ook Electric Callboy, ik weet niet of je dat kent. Nee. Nou, dat moet je maar eens opzetten dan thuis. Het is een soort mengeling van metalcore met gabberhouse. En ja, het is wel super vet. En op het festival werkt het heel goed. Ze komen overal vandaan, die bands. Doe dus de festivals, net alleen in Friesland, maar ook in Brabant. Kun je alles programmeren? Want weet ik wel eens wat zijn dat metalpubliek is wat conservatief, hè? Maar... Ja, metalpubliek is oerconservatief. Oer zelfs? Ja, oerconservatief. En dan vooral oude lullen, zoals ik zelf, hè, en zoals jij trouwens. Oldschool, hè? Die oldschool, die vinden eigenlijk al het nieuwe, daar vinden ze allemaal niks. En dat is natuurlijk niet zo. In dat opzicht is het nieuwe publiek is veel ruimhartiger, want die vinden vaak de oldschool ook leuk. Maar goed, weet je, daar moet je de mix in zien te vinden. Dat lukt niet altijd. En zelf vind ik ben nog niet zo'n black metal fan. Sommige dingen vind ik heel tof voor, maar veel dingen niet. Maar daar vind ik ook lastig te programmeren op een open air festival. Want ja, we hadden afgelopen Into the Grave hadden we Dark Funeral. Ja, die staan dan met de corpse paint. Weet je wel, op in de zon. Door het zweet liep het er al een beetje af. Ja, ik vind dan komt het toch niet helemaal meer over. Dus dat vind ik lastig om te programmeren. Doe dus ik Into the Void. Ja. Op zeer korte termijn in Neushoorn festivals. Aanstaande zondag. Ja, metal, het is stoner rock, hè? Ja.
Ja, stoner metal. Ja, maar dat zit wel ik in die sfeer, toch? Ik denk een hoop metal freaks stoner rock wel waarderen kunnen. Ja, zeker wel. En kijk, Orange Goblin, die speelde ook op Into the Grave afgelopen zomer. En had daar een van de beste optredens, vond ik. En die zijn nu de headliner zondag in Neushoorn. Ja, vertel, waar staan er nog meer? Orange Goblin dus. Sasquatch is echt zo'n stoner rockband. Slamosa, een van mijn favoriete stonerbandjes die redelijk nieuw zijn. Uit Zweden komen ze. En die toch een hele nieuwe soort stoner spelen. Doet een beetje denken aan de oude Kai's en zo. Maar heel meeslepend, heel leuk. Firehorse staat er. Die hebben net een plaat uitgebracht die veel goede reviews heeft gekregen. Hè, met die zanger van Birth of Joy en met Peter van Elderen van Peter Pans Pieter ook op de bas deze keer. Een heel leuk bandje. Er staat Ter Ziele, jou ook niet onbekend, hier uit Leeuwarden. Toffe band Jurk Loud. Ja, toffe bandje uit Leeuwarden. En er zijn ook 2 toffe bands uit Eindhoven. Baklawai en Severant. Dat zijn, of Severant. Die zijn eigenlijk ingevallen. Want een ding wat er momenteel wel altijd veel gaande is dat heel veel bands last minute cancelen. Dat is echt iets sinds corona, heel vervelend. Maar ja, dat gebeurt. Ik vergeet er vast nog wel 1 of 2. Unida, nou ja, ook zo'n bekende naam uit de desert stoner scene uit Amerika. Dus als je gewoon van vuige gitaren houdt en koude biertjes en gezelligheid, dan moet je zondag in Neushoorn zijn. Zo makkelijk is het. Ja, en als dit just op zaterdag, dat is dus morgen in Ljouwert. Ik zou erin gaan, want het is een fantastisch festival. Goed, metal, rock, het is still alive. Het leeft weer, hè? Ja, maar is het ooit weg geweest dan? Nou, maar de pandemie had het een plotline natuurlijk. Ja, maar volgens mij was het toen wel dat zeker die metalheads, die echte metal nerds, die zitten gewoon, net zoals ik vroeger, de hele tijd op je zolderkamer plaatjes te draaien. En dan op internet, want je kan niet naar concerten toe. Ja. Maar ja, dan heb je geld over, dus allemaal merchandise bestellen, platen bestellen. Die metalheads kan toch wel door, hoor. En Doak, hoop ik. Ik ook. Hartstikke mooi. Paul van Bertel, dank u wel. Graag gedaan. En we gaan erom metal.
Wat een band. Ze bestaan ook al een tijdje trouwens. Fjouwer heren en een goeie metal. Daar is helemaal niks mis mee. En zeker net in deze special van Noorderwien. Insurrection is dit. En dat is Pieter, Armand, Matten en Douwe. En Douwe is de Douwe, kom er even bij, jongen. Nou, die rent nog even om. Pieter, ik begreep een beetje de verhaal. De nijeling nog een beetje van de band? Ja, nog steeds. Nou, al zie je niet hier. Ik moet me elke keer bij bewijzen. Maar ja, zolang ze net mijn potje sturen, vind ik het wel best. Ja, het gaat hartstikke goed. Toch? Wat vind je de reden om bij deze band te gaan? Nou, ik wil altijd al zanger in de band. En ook ik net zo goed jongen, maar schreeuwen lukt me wel. Ja, het gaat hartstikke goed. Ja, nou. Hey, wat van oren de 2-3 hier hij hem home met de pandemie? Hij hem nog wat spelen kennen of ben je ons schreeuwen geweest? Ja, we hebben nog een paar shows gespeeld. Hè. In die paar maanden dat het af en toe kon, hebben we wel wat gedaan. En voor de rest van de tijd zijn we vooral bezig geweest met nieuw materiaal schrijven. En ook wel wat opnames gedaan. Dus er komt een heleboel mooie shit aan. Ben je met band die een protte oefening mat? Ik in het oefenhok om het wat lindig te horen? Nou, wat we vaak doen is het prototype even vanuit huis doen. Ja, mijn Fries is non-existent. We verstaan je wel. Ja, best. Gelukkig maar. Ik hoop dat het me vergeven wordt. De rest kan wel Fries, dus dan kun je het gewoon door blijven zetten. Ja, we doen het meeste eerst vanaf huis en dan zijn we een beetje demo's, prototypes. En dan wat we eigenlijk doen is dan proberen we ze uit in de oefenruimte. En dan als het werkt, dan gaan we ermee verder, gaan we eraan schaven. Dat duurt een paar maanden meestal en dan hebben we wat. Hoe is het ooit begonnen, joh? Met welk idee? Ja, ik ben er echt pas later bij vrij. Is ik een nijeling? Nee, het wie, maar even niet van hun vrij. Hier is eigenlijk het enigste initiatief. Ben je een van de weinige origineel nog? Ja, we begonnen met z'n tweeën ooit, namelijk vanuit de studentenkamertjes in Groningen. En ik weet niet hoe het gebeurd is, maar ja, we hebben steeds meer Friesen erbij gekregen. Eerst kwam Douwe erbij, we hadden een drummer nodig. Nou ja, dan kom je snel bij zo'n mooie jongen als Douwe uit natuurlijk. En toen extra gitaristje, allemaal. En uiteindelijk is die andere zangerbassist eruit gegaan. En hebben we daarvoor Pieter gevraagd om in de plaats te komen. En dat werkt goed. Ja, vind ik wel. Je bent een geweldige band, maar een enorme track record intussen. Met een proto spelen. Hoe gaat het dan? Speel je misschien al naar noem het af? Komt het meestal in je mijn idee? Hoe werkt het daarbij? Meestal is het toch gewoon collaboration. Ian komt mij of mijn sketch of mijn riff of een opzet van een nummer. En dan vervolgens eigenlijk iedere uur eigen onvulling ervan. En het stukje geven en nemen. En ja, toch? Ja, net de volle dwarsbongel hier. Nee. Wat dat betreft hebben we het goed met elkaar. Dat daar hebben we maar zo mee. Nou, je besteedt ook al weer even Douwe. Ongelooflijk volle mooie en toffe optredens dingen. En qua productie voor mij behoorlijk serieuze mensen werken. Hè? Zeker, ja. We hebben nu 2 releases. Een mini-cd Catatonic 2015 en een full-length Circles of Despair in 2019. En die laatste die is mixed door Frederik Nordström. En die had In Flames, Arch Enemy, Demo Borgir, At the Gates, al die dingen. En wat kutbandjes jek ik uit Welke? Welke? Opeth, Blackwater Park. Oh, de nips. Oh. Dat is een kutband. Maar goed, nee, inderdaad. En we gaan een heel soort shows spelen. We gaan nu 100 jaar op het tellen staan. We hadden van 24 in Boeteloon spelen. Frankrijk, Zwitserland en een heel soort in Duitsland. En we hopen natuurlijk, toen we die nieuwe plaat uithien, echt terug te gaan. En daar in Duitsland vooral een soort spelen kwam. Toen kwam corona. Dus alles kakte toen een beetje in. Dus het tellen begint weer een beetje op naai. En we op dit stuit hebben we in de coronatijd een heel soort nieuwe nummers gekregen. We hebben nu 16 op een plank lezen. En het plan is het zeker tak om hier de eerste release daarvan uit commercieel. En in wat voor vorm en wat weer. En zo daar hebben we nou misschien al een beetje hoe in conclave. En dat ook nog lekker even een beetje geheimzinnig hoe. Dus er komt zeker nog wat moois aan. En 2 nieuwe nummers hebben we Joert dus ook spelen, de eerste 2. Wanneer is je eerst volgende optreden eigenlijk? De eerstvolgende show is This is 9, 9 oktober. Spelen we in het Bolwerk My God Die Troont. Wordt een mooi feestje. Insurrection live in Noorderwien.
Continue.